Elvis. Jo, ik heb mijn valies al opgelegd. Dat is mijn kamer in Las Vegas, in Hotel Paris. Ik heb een t-shirt aan met Elvis op. Hè. En dan heb ik het zicht hier op dinges. De Metropolitan. En ging er dan Bellagio met de fontaine. En daar de Planet Hollywood. Daar heb ik de vorige keer gelogeerd. En dan ga ik mijn kleren maken, want ik kan ze beter lekker eten. En heel de nacht ze daar doen.